Hij heeft me geslagen en toen de verkeerde dingen gedaan die je niet doet. Dit campagnefilmpje hier zal maar realiteit wijzen kennen, want alle jaren komen er nieuwe slachtoffers van seksueel geweld. Voor de meesten bent er tal van helpinstanties, maar die zitten vaak net bij elkaar. Van Joertouw is de kräften bondelen op één locatie. De spoedeerskinde help van het MCL in Ljouwert. We willen juist er vroeg bij zijn om problemen later te voorkomen en het beste bewijsmateriaal te verzamelen, zodat de politie het werk goed kan doen. De bedoeling is dat mensen die het minder dan 100 dagen het slachtoffer worden binnen van seksueel geweld opvangen worden door één verpleegkundige. Die houdt de behandeling van het slachtoffer scherp in de gaten. Tjitske Fortuyn werkt intussen 4 hier op de spoedeerskinde help. Eén verpleegkundige die het hele proces begeleidt. Geen wisselingen van die verpleegkundigen. Al loopt het uit, onze diensten, dan blijven wij aanwezig bij dat slachtoffer. We willen gewoon het slachtoffer een veilige omgeving bieden. Een beetje een vertrouwensomgeving. Slachtoffers krijgen meer privacy, zitten net tussen de oren patiënten. Wil een persoon onjuist te doen, dan is er een forensisch arts en rechercheur om sporenonderzoek te doen. Ik heb er medische zorg voor begelijkste behandeling van een SOA of een zwangerschap. Mensen vinden het moeilijk om ermee naar buiten te komen, maar we hopen wel dat het bestaan van die centra bewustzijn zal verhogen. En dat mensen weten, oh, als ik verkracht ben, dan moet ik naar zo'n CSG toe gaan. Want daar werken mensen die er vaak mee te maken krijgen, die er goed in zijn en die weten wat ze moeten doen. De verwachting is dat er in het MCL in Ljouwert gemiddeld alle weken 2 slachtoffers opvangen worden.